Ja, ik ken hem al voordat hij astronaut werd. Hij bezocht toen met regelmaat het planetarium in Amsterdam waar ik toen werkte. Omdat hij geïnteresseerd was in dit soort zaken. Hij heeft lezingen bij ons meegemaakt, cursussen gevolgd. Nou, nou 40 seconden. Ja, en dan vind ik het wel heel spannend om diezelfde André die nu astronaut geworden is, om nu in de Soyuz te zien. Voor de tweede keer weliswaar. Je weet dat het goed gaat met de Russische raketten, maar het is toch een spannend moment. Kijk, daar gaat de grootste toren gaat weg. De klammen zitten er nog op. Je ziet hier onder in beeld nog een van die klammen de raket op zijn plaats houden. Die keert hem op. Ja, op het moment dat de motoren vol aangaan, duwt hij die als het ware weg. Spannend moment. Het is net als met een vliegtuig. Het vertrek en de landing is altijd het spannendst. Dit gaat goed in ieder geval. Ja, het blijft een geweldig mooi gezicht. Kijk, het is niet des menselijks om de aarde te verlaten. Dus er blijft altijd even een moment, als je dat wel doet als mens. Ja, dat geeft een heel speciaal gevoel. We zitten nu op 1200 km per uur. Kijk, we hebben nu een prachtig beeld van binnen. André is verantwoordelijk voor het hele rijlen en zeilen van deze Soyuz. Het is wel leuk hè, dat de Nederlander de hoofdverantwoordelijkheid heeft binnen deze Russische raket. Hij is ook ondertussen al heel ervaren natuurlijk. Ik denk dat hij nu al op 5, 6 kilometer hoogte zit. Je kunt het net bevatten. Zoen je het zelfs het wel trouwens? Ja, ik ben lichtelijk claustrofobisch, maar ik denk als ik het aanbod krijg, dan moet je ja op zeggen. Als je iets dergelijks unieks kan meemaken, dan moet je dat doen.